Oude Driek van Toon van Spaske, ligt op zijn sterfbed. Hij gaat heel stilletjes achteruit. Maar hij weet toch wel, het is met hem gedaan. Teun, zijn zoon, zit bij hem. Zegt Teun, ja pa. Zegt Teun, ruik die naar oog? Wat pa? Het is juist of er smoe vlooien bakken is. Ga eens kijken. Toen heb ik nou eens zo'n hoesting eens, hè. Puddingvlooi met potzokker. En brengt er mij dan eens één mee, één stukje maar. Het is misschien mijn lijste. 5 minuten later staat Teun weer aan zijn bed, met niks in zijn arm. Jeppa, zit hij tegen zijn goesting, jeppa, als moe zit, die vlooi, dat gaat niet. Dat is voor na de begrafenis, voor de koffietoffel.